Ja, dit is een initiatief van een aantal organisaties die zich bezighouden met clean-ups en zo. Tinapa is er natuurlijk eentje van. We hebben onze maandelijkse clean-ups met de Junior Rangers. En zo zijn er dus steeds meer organisaties die zich zorgen maken over alle plastic rommel die op onze oostkust aanspoelt. Met z'n allen maken we natuurlijk goed werk. Vandaag zijn er een hoop mensen. En dat is fijn, want dan zie je in een paar uur hoeveel zakken met vuilnis er dus verzameld worden. En dat is echt indrukwekkend hoeveel rommel er dus op onze kusten ligt. In Groningen hebben we met nadruk gekeken wat we kunnen doen om bij basisschoolkinderen duidelijk te maken wat de gevolgen kunnen zijn van het weggooien van blikjes, zakjes, bakjes in de openbare ruimte. Dat we kinderen mee laten helpen om op te ruimen, dat ze ook kunnen zien wat er buiten ligt. Nou, en nou zijn we hier. Moet je eens kijken wat er zo links en rechts aan rotzooi, misschien wel rotzooi van ons, op andere eilanden ligt. En moet je eens kijken wat we met elkaar kunnen doen om het weer schoon te maken. En ik sta echt verbaasd hoeveel mensen hier naartoe komen. Ook mensen die op vakantie zijn, die denken van jongens, dit is zo belangrijk om mee te doen. Dus aanstaande dinsdag hebben we weer een actie en dan de kinderen in Groningen doen dat tegelijkertijd als de kinderen hier. En de kinderen laten we elkaar vertellen en laten zien met fotootjes en video's van hoe dat er in Groningen uitziet en hoe het er hier uitziet. En dat proberen we op de route steeds vaker te doen. Dat kinderen zien dat er veel meer is dan alleen Groningen en dat kinderen hier zien dat er eigenlijk veel meer is dan alleen Bonaire. Ik heb net de container weg zien rijden van Celibon. Er ligt al genoeg voor minstens nog één container, dus ze zullen nog een keer terugkomen. Er zijn ook mensen die dus tellen wat voor soort vuilnis plastic er wordt gevonden. Meestal pas later, meestal wordt het gewogen bij de landfill. Dan gaan ze dus wegen hoeveel vuilnis er aankomt. En dan kunnen we een schatting maken van hoeveel er is opgehaald. Ik ben kunstenaar, ik reis de hele wereld over om grote objecten te maken met al het verzamelde afval wat bij elkaar gebracht wordt. En als je kunst van maakt, als je er iets moois van maakt, dan transformeer je eigenlijk dat afval tot iets waardevols. Want ik zie nu ook al, ik heb mensen gevraagd van wil je, kijk, zat hier, roze plastic bewaren, want we gaan een grote flamenco maken. Dan wordt dat roze plastic eigenlijk een soort schat, weet je wel. Dan wordt iets bijzonders. Terwijl het eigenlijk gewoon hetzelfde smerige afval is dan wat overal is. Dus dat is een beetje mijn doel. Het wordt een mama flamenco die haar kind een stuk afval voedt en eigenlijk op een berg afval staat. De weg naar de wat oudere generaties is toch via de kinderen. Ja, de kinderen komen thuis, die vertellen over de activiteiten die ze hebben gedaan met Tinapa of zoals vandaag met andere organisaties. En op die manier hopen we dat de oudere generaties zich langzaam maar zeker bewust worden van dat de wereld dus niet meer is zoals 30, 40 jaar geleden. En wat voor impact dat heeft op ons milieu en op onze natuur. We hebben al 6 vuilniszakken met alleen maar roze. En dit is inmiddels denk ik, ik ben nu heel sneu met dit piepschuim. Ja, dat is net zoveel werk als 100 flessen weggaan. Maar ik denk dat ik al wel met mijn 8e zak bezig ben. Koop minder toekomstig afval. Dus gebruik geen, en dan gaan we, single-use plastics en dat soort dingen. Hou ermee op. Echt, ik kan het echt vanuit mijn hart zeggen, hou ermee op met dit troep gewoon, verdomme. Nou, ik had het net ook al. Ik maakte net een filmpje voor mezelf, gewoon voor thuis. En dan merk ik gewoon dat ik bijna moet huilen. Ik vind het echt verschrikkelijk. Ik meen het echt. Ik snap niet hoe ver we dit zo ver hebben. Plastic bestaat nog niet eens 50 jaar. In 50 jaar hebben we die hele wereldbol vol gekuild met al die rotzooi. Het is toch verschrikkelijk? Dus ik ben daar heel verdrietig over. En boos, maar vooral verdrietig, ja. We zijn nu eigenlijk onder andere bezig met plastic opruimen, maar jullie gebruiken ook plastic zak om het afval in te doen. Is dat niet een beetje tegenstrijdig? Ja, maar we moeten roeien met de riemen die we hebben. Er zijn ook mensen bezig met meshbags. Die worden hergebruikt. Maar we hebben niet genoeg. Ik bedoel, als je nu kijkt hoeveel plastic zakken er opgehaald zijn. We hebben geen andere manier om het te verzamelen dan in vuilniszakken. Het zou mooi zijn als alles biologisch afbreekbaar is. Maar dat is nog niet zo ver. We zitten op een eilandje. Alles kost veel om hierheen te halen. Dus er is echt nu een soort momentum bezig al een tijdje op Bonaire. Waarbij allerlei mensen met organisaties en met elkaar aan het promoten zijn om het gedrag te veranderen. En om ook wat bewuster na te denken over wat je gebruikt, dingen hergebruikt. Maar bijvoorbeeld durable drinkbekers, dingen die gewoon niet zoveel vuilnis veroorzaken.